Hai Sranang, mi mooi, sweetie kondre. Kijkers, goedenavond. Hier zijn we dan weer met ons programma Afrekenen met het verleden voor een beter heden. Het is onze 40ste uitzending voor deze keer. En ik ga niet te veel eraan wijden, want we hebben heel weinig tijd. En er zijn een bataljon vragen die ik echt wel beantwoord wil hebben vanavond. We hebben hier als gastsprekers mevrouw Natasha Sukraj. En ook nog de heer Mungra, een oude rot in de politiek. En die weet precies waarvoor alles staat in Suriname op dit moment. Dus daarom hebben we hem hier gehaald, want hij moet je in Suriname. Namens welkom heten. Goedenavond Natasha. Goedenavond mevrouw Joyce. Goedenavond Joyce, ja. Ja, ik wil met Natasha beginnen, want ik zie ze is nog vrij jong, een jongere. En de focus van alle politieke partijen zeggen jongeren zijn de toekomst van morgen. Maar ze hebben de jongeren alleen maar nodig voor de politiek, voor een zetelwinst, voor een stem. Laat me Natasha vragen, je bent een jongere. Hoe kijk je daar tegenaan? Ik vind zelf dat jongeren op dit moment niet erg bewust ervan zijn dat het moment dat je gaat stemmen, op wie je gaat stemmen, waarom je gaat stemmen en wat voor invloed jouw stem heeft straks op de toekomst van het land. Oké, wat zou er moeten gebeuren om de jongeren meer bewuster te maken daartoe? Ik denk dat mensen of dat jongeren zich eigenlijk moeten gaan scholen in het heel politiek gebeuren. Ik denk dat zij moeten dat zij zichzelf bewuster moeten gaan maken dat wanneer ik ga stemmen, op wie ik ga stemmen en de invloed is zo een partij op wie je gaat stemmen of degene op wie je gaat stemmen, de invloed die dat zal hebben op de toekomst van Suriname. Dus het moet niet zo zijn zeggen ik hou van die man of ik hou van die vrouw, ik stem op die. Nee, je moet kijken, is de persoon capabel om jouw land vooruit te brengen? Pas wanneer je land vooruit gaat, ga jij als jongere, als jeugdige ook vooruit in het land. Goed vooruit zeg, daarom, bewustzijn, dat is een heel mooi woord hè. Klopt, het draait, alles valt en staat met het bewustzijn. Bewustzijn van het volk, maar vooral bewustzijn bij de regeerders van wat ze aandoen wanneer ze regeren. Afhankelijk van hoe je regeert, gebeuren de dingen. En als je niet bewust bent dat wat je doet, wat voor effect het heeft op de samenleving, dan is de draad, bij een gouden draad kwijt. Daarom kijk, deze vraag is speciaal voor jou. Het gaat over bruggen bouwen. Hè? We hebben al zoveel bruggen in Suriname. Er is zoveel geld geleend. Toch hoor ik weer, men wil 100 miljoen Amerikaanse dollars gaan lenen voor een dijkenbouw. Hoeveel willen ze nog? Wat moet er nog meer komen? Is het nodig? Kijk, sowieso, Suriname behoort tot een van de 7 meest bedreigde landen in de wereld. Voor wanneer het gaat om de stijging van de zeespiegel. En dat gaat vrij snel. Uiteraard moeten we natuurlijk beginnen daaraan te werken, te kijken op een manier zoals het bij ons past. En wat past bij ons niet op dit moment. Het land zit hopeloos in schulden. De vraag is, kunnen we een grote schuld van 100 miljoen zo eventjes op korte termijn erbij hebben? Of moeten wij niet op een beheerstere wijze, dus dat er beschermd moet worden op lange termijn is nodig. Maar het gaat erom op korte termijn, wat zou er moeten worden? Wat er moet gebeuren op korte termijn is eigenlijk de zwachtel op de wonden zetten, waar de wonden het diepst zijn. Dus op die plekken waar snel moet worden ingegrepen, om de zaken te beschermen moet je doen. En zeker, ik begrijp dus, men wil in Paradijs in Nikeri, men wil in Nieuw Nikeri, bepaalde plaatsen, zou je inderdaad direct bepaalde zaken kunnen gaan doen. Qua omvang moet het nog bekeken worden of het belangrijk is alles in één keer te doen. Maar zeker wanneer het gaat op weg naar zee, dan zijn er ook andere methoden die voor een periode, de eerstkomende zeker 5 tot 10 jaar, nog behulpzaam kunnen zijn. In die periode hoop je dat we een nieuwe regering hebben, dat we hopen dat we meer perspectief hebben op vooruitgang en op economische ontwikkeling en dat we meer geld kunnen gaan verdienen in plaats dat we geld verliezen en geld verbrassen. En dat we dan intussen tijd nemen om de nodige studies te maken om wat er moet gebeuren op een goede
en een deskundige wijze te gaan doen. Maar ik ben niet zo overtuigd dat we op dit moment dit soort grote bedragen à la dol moeten gaan gooien. Zeker niet wanneer het gaat om weg naar zee, 8 kilometer dijk. En dat denk ik kunnen wij ons niet permitteren. Niet dat zou moeten, maar voorlopig zouden we met de methoden zoals professor Naipaul onder andere daarmee bezig is, zouden we de zaak kunnen rekken. En intussen we begin dringender is op Tisikidoois om het zomaar op zijn Surinaams te zetten. Ja, het zou wel kunnen. Maar ja, gelet op de economische situatie en er staat zoveel geleend. En wie zegt Suriname dat het geld daadwerkelijk daartoe zal worden aangewend? Ja, nee, maar het mooie is van deze regering dat men blij is wanneer men grote megaprojecten kan gaan doen. We weten bij megaprojecten dat het dan soms, we kennen de bekende strijkstok waar allerlei bij hangen. En bij dit soort grote megaprojecten, daar is waar je meestal corruptie en dat soort zaken een rol speelt. Dus het verwondert me niet dat men naar dit soort megaprojecten, maar ik denk voor de time being dat we met veel beheerstere uitgaven we toch wel redelijk goede zaken kunnen doen. Kijk, heren, onder de hamer van de Nationale Assemblée ligt het verbieden van pre-electorale combinaties naar de verkiezingen toe. En daar hoor ik een parlementariër, Bouva, zeggen, zeg luister, voor niemand daar zeuren de mensen. Want in 1987 was het in feite een pilotproject, het zou maar eenmalig zijn. Maar wat hebben we gezien? Hij praat iets, hij zegt iets waarvan hij toeter nog blazen vanaf weet. Waarom ik dat zeg? Het is zo dus dat na 87 zoveel partijen en combinaties samen hebben gewerkt naar de verkiezingen. Maar behalve dat voorheen was het ook zo. Voordat die koop kwam. Heb ik het goed? Ja, kijk, we hebben in het verleden hebben we altijd samenwerking. Kijk, ik dacht 1977 hebben we het derde blok gehad. We hebben de samenwerkende partijen gehad. We hebben ook ik dacht toen was het de PNP-NPS combinaties. Nee, geen PNP, PSV en PS combinaties. Er zijn allerlei soorten van combinaties geweest, dus het is geen nieuwigheid. Ik heb inderdaad die zaak gelezen van die meneer. Ik denk dus dat hij misschien de geschiedenisboeken moet opslaan en kijken naar de waarheid voordat hij zaken kon verkondigen. Met maar één doel, hè. En het gaat om het doel. Men probeert op allerlei wijze die kwestie van die combinatievorming tegen te gaan. De heer Brieveld, dokter Brieveld, aangegeven dat dat dwars tegen de democratie ingaat. En dat dat geen goede zaak moet zijn, juist in die multi-etnisch land, waar je alle groeperingen tot je recht moeten komen, biedt juist deze de mogelijkheid om in eenheid en verscheidenheid, samen dingen te gaan doen en op die wijze te zorgen dat de zaken lopen. Wat mij wel benieuwt, ik heb begrepen dat die meneer heeft gezegd, in feite doet het er niet aan toe, omdat we al 34 stemmen hebben, dus als die 2/3. En dan vraag ik me af, wanneer die extra zetels van 26 naar 32, waar komen ze vandaan? Is dat inderdaad die verrassing die wij dachten die al een tijdje zou komen, van bepaalde politieke hoek? Want wanneer die man daar zo uitgesproken zegt van we hebben al 34, dan gaan er een heleboel lichtjes op. Laten we hopen dat dat niet zo is. Het zou een van de grootste misdaden tegenover dit land en dit volk zijn om daaraan mee te werken, op welke wijze dan ook, om dit beleid zuurstof te geven, om nog 5 jaar al dan niet in combinatie met bepaalde groepen dit land verder naar de afgrond toe, verder in de afgrond toe te duwen. Ja, kijk, je houdt ervan om vaak te zeggen lalage, en dat wil zeggen hebzucht. We zien dat bij bepaalde politici heel veel hebzucht is naar de macht. En dan doet het er niet toe, op welke wijze dan ook, maar ze zullen aan de macht moeten komen. En dan verkoop je het volk. Klopt, en het gaat om macht. Net wat je zegt, mensen zijn soms machtsdronken, sommigen zeggen ze machtsdol. Je hebt ook hondsdolheid, maar dit is machtsdolheid heb je soms. En dan krijg je dus dat men zich leent voor al het andere. Alles hoe onethisch en hoe tegen de aspiraties van het volk en het land ook is, probeert men dingen naar zich toe te trekken. Kijk, we hebben nu een situatie, niet wij dan, het buitenland, dat de kwestie van Venezuela. Als we hier naar kijken, denkt u
dat de wereld achter hem staat? Of hoeveel, misschien zouden we dat kunnen verdelen. Hoeveel delen van de wereld staan achter Venezuela, Maduro op dit moment? Kijk, waar het om gaat, eerst het ethische. Hè? We praten over een meneer Maduro, een uitgesproken dictator. Heeft zijn volk verarmd, onderdrukt zijn volk. Ja, mensen eten daaruit vuilnisbakken, we hebben het gezien. Mensen moeten vluchten van armoede. Er is verschrikkelijk veel manipulatie, er is een stukje onvrijheid. Zelf de top van het Hooggerechtshof moest uit het land vluchten. En zo een dergelijke regering daar in stand willen houden en daar te gaan zeggen dat die man doet het goed en moet blijven zitten. Geef niet alleen maar het idee van ja, het is dat soort zoek. Wanneer je kijkt wie zijn de mensen die hem daar zijn gaan ondersteunen, het is Suriname. Ja. Ze hebben ook dit soort in Suriname. Het is Turkije waar je ook een dictator hebt. Het is meneer Morales die daar in zijn land ook een puinhoop van heeft gemaakt. Het is Cuba waar we ook een regime hebben waar het volk ook niks te vertellen hebben. Dus die mensen dat ze elkaar gaan beschermen is zo. Maar in ieder geval dat de hele vrije wereld bijna op dit moment zegt, wij zijn niet eens met het gebeuren. En bijna 95% van heel Zuid-Amerika, onze buurlanden, ja, zeggen absoluut nee tegen de zaak. En dat wij daar als kleine economie, die moeten groeien, die moeten het hebben van onze vrienden in de wereld. Hiermee langzaam onze vrienden dreigen te verliezen. Is een offer die we willen brengen. Voor wie en voor wat? Ja. Mensen goed te raden bij zichzelf moeten gaan wat ze eigenlijk willen doen. Want als dit door mag gaan, dan moet Suriname haar ogen wagenwijd openzetten. Wat hier kan binnenkomen. Ja toch? Ja. Oké, hoe verder met de politiek als Santoki laatst gezegd zou hebben dat deze verkiezing er één wordt van tussen goed en kwaad? Wat denkt u dus daarvan? Ik ga u zeggen, ik heb die uitspraak gehoord en hij zegt het gaat tussen goed en kwaad. Wat hij heeft niet gezegd, wat bedoelt hij tussen goed, wie is goed en wie is kwaad? Want als hij zegt hij is dat goede, betekent dat alle anderen zijn de kwade. Ja. Dat is in feite wat hij heeft gezegd. Alles is kwaad, alleen hij is goed. En ik bedoel dus dat hij toch wel daar meer licht op moet laten schijnen. In ieder geval wat mij verbaast, iedereen dacht dat hij dit volk met zijn 70 jaar van het bestaan van de VAP een cadeau zou geven. En eindelijk antwoord zou kunnen geven op die vraag van, gaat u na de verkiezingen, bent u bereid dit beleid verder door te zetten, door te samenwerken of niet? En daar is angstvallig om te verzwegen. Maar wat me wel erg heeft verwonderd, is dat de volgende dag gaat hij naar de zender en op het programma van het kwaad. Van wat we weten natuurlijk ook, wat hij, een van de kwaden die hij bedoelt. En daar krijgt hij de volledige kans om zichzelf, alles wat hij maar op zijn hart heeft te zeggen, van de mensen daar. Ik bedoel, meneer Durga, weet ik, er is geen enkele zender die hem zo voor wat dan ook heeft uitgemaakt en plotseling de liefde. Overigens begreep ik weet niet of het waar is dat daar ook meneer Doekie rondliep. En het verwondert me dat een paar dagen van tevoren er ook een bericht de wereldorganisatie dat hij de VAP gaat ondersteunen in Nigeria. Dus eigenlijk zien we langzaam dat netwerk. Dat is een scenario. Is wat zegt meneer Bouwva zegt dan, we hebben al 34 stemmen tegen dat ding. Dus ik hou mijn hart vast, Joyce. En ik hoop nog dat die partijen die op het slechte spoor zijn geraakt, op het verkeerde, en hoop dus dat ze door de achterban misschien worden gewezen erop, zodat ze weer op het rechte spoor terechtkomen. We hebben ook gezien overenthousiasme heeft gemaakt dat er een uitspraak is gedaan daar aan de Kopenhagenstraat dat de zetelwinst van het binnenland er iets binnen is. Kijk, en weet wat ze in Holland zeggen? Eén zwaluw maakt nog geen zomer. Als je daar een paar mensen uit het binnenland hebt, betekent nog niet dat je daar alles in het binnenland hebt. Ik ga je zeggen, ik ben toevallig een kenner van het binnenland. In BVD-verband heb ik meer dan 100 zoveel dorpen. Wat wij toen als BVD in het binnenland hebben gedaan, is nog nooit vertoond. En we dachten ook dat we zeker 5 zetels zouden krijgen.
laatste moment dan heeft zich uitgewezen. Zo, misschien heeft hij een ander recept of concept. Maar in ieder geval, ik zou natuurlijk, er moet veel meer moet je doen om het vertrouwen van de binnenlanders. Het zijn heel goede mensen, zijn fantastische mensen, maar er zal veel meer moeten gebeuren dan daar komen en een beetje een roti en een sof in de hand te zetten en te denken dat je daarmee het binnenland hebt en daar een beetje geloof wat plantkunde et cetera daar te doseren. Ik denk dus dat er daar veel meer nodig is daarvoor. Ja, zeker weten. Natasja, bedankt voor je eerste keer. Dank En u ik wel. hoop je nog in meerdere uitzendingen te krijgen. Ook daarom bedankt. We hebben het gezien en gehoord. Wat er hier gezegd is allemaal. Laten we hopen, lieve mensen. Dat nomit de mankoru, nomit de drayu ide. Tak hier nog stemt op niet. Want over enthousiasme heeft ook gemaakt dat van 28 naar 31 zetels is gegaan. Dus we weten zelfs niet hoeveel zetels. Straks wordt het alle 51 zetels aan de Poppenamenstraat. Wel, ik ga u één ding zeggen. Udring dresi, wakti siki, want siki otekyu. Goedenavond lieve mensen, dat was het dan weer voor vandaag. Tot de volgende keer. Dag.